We zullen zien. Rug erin, Zit er goed keurig. in. Zit er ik rug in, En dan keurig. had er hem, En en dan had er hem, dan en dan had er hem, en dan had er hem, en dan had er hem. Helemaal in de Jorrit top. Boustra. Ongelooflijk. Zal ik in mijn zin zitten, die Jeetje. springt je via de senioren. Ja. Wat een topsprong. Die gaat je rode senioren in. Geweldig. Ongelooflijk. Jorrit Boustra. En Nina van Vliet op de achtergrond. Een Ja. van de laatste sprongen. Ik heb goud aan Nina inderdaad. Ken die oer de... Nina, het Ja, een die had hem stil. ook, die Ja, had hem moest ook. eens even Nou, zien. nog Moest maar eens een keer. zien. Oh. Ja! Ja. Echt aardig uit koers, dat is hetzelfde Die als is echt goede spannend. sprongen Nou. in. Komt toch het geweld even alweer los, hè? Nienke Kampen zetten die schrik 63 del. Ja. En Dus dan dat komt is Miguel wonderlijk. Saustra, de volgende. Miguel Nou. Saustra, nou gaat er Wat in één doet keer in een Miguel? heel... Ja, Nou, lekker, Miguel, Miguel, moest Miguel. zien, moest Ziet zien. Miguel, hij heeft Moest een jongen, zien. die trekt je, Miguel, die Ja, winnen. zo. 21 meter van Miguel. Oei. Geweldig. Jeetje. Indraaien sprongen, ben je Nou. er weer. Dit is de net Leeuwen. Ongelooflijk. Wat een finale hier. Oh.